Welkom, mijn naam is Tim. Ik maak deze video voor trias trainers en we gaan het hebben over risicomanagement. Trias trainers is te volgen op Twitter, Instagram. We hebben ook een WhatsApp groep. Daarmee zijn we eigenlijk meer een soort van community van ervaren leergierige traders. We delen elkaar technische analyses, bespreken order flow, footprint charts. We delen ook macro-economische analyses. De fundamentele analyses op crypto. We delen elkaar potentiële setups. Zo bespreken we meestal aan het begin van de week alle tradekansen die hier dan liggen. En je hebt dan ook eigenlijk de mogelijkheid om gewoon te chatten met andere traders en ook hun visie te horen. Risicomanagement is het allerbelangrijkste van het traden. Ik ga het ook hebben over hun tradingsplan. Ook bespreek ik hoeveel risico per trade je mag maken. Ik ga uitleggen wat een risk-reward ratio is. Hoe je een logboek moet bijhouden en mijn eigen persoonlijke risk management. Met risicomanagement en met regels kan je in het traden geld verdienen. Het zorgt er namelijk voor dat je consistent gaat traden en daarbij geeft het je meer overzicht en meer rust, omdat je precies weet wanneer je wel een trade mag openen en wanneer je hem niet moet openen. Een tradingsplan bevat het volgende: een entry, een stoploss, een take profit. Een risk-reward ratio van 1 op 3 en je schrijft de trades op in een logboek. Met een tradingsplan dwingt het je om te gaan zoeken naar de setups. Het voorkomt dat je gaat gokken of emotietraden. Je hebt je eigen valkuilen direct inzichtelijk en je weet welke trades rendabel waren. Ook meet je je eigen winratio. Hier zie je een voorbeeld van een trading setup. Als de prijs die ik nu ga markeren naar mijn entry point beweegt, dat is hier, dan weet ik al waar mijn stoploss komt te staan. Die is hier aan de onderzijde. En ik weet ook, als de trade wel naar boven gaat, waar ik al mijn winst ga pakken. Deze trade heeft een winratio van 1 op 3. En daarmee heb ik dus mijn hele trading setup klaar. Het is verstandig om een risk-reward ratio van minimaal 1 op 3 aan te houden. Hiermee kan je met één winnende trade 4 verliezen goed maken. Als je 4 van de 10 trades wint, ben je dus nog steeds winstgevend. Hoeveel risico neem je nou per trade? Een half procent tot maximaal 2% zou ik doen per trade. Afhankelijk van je ervaring en de setup die er is. Weet dat verliezen erbij horen. Er bestaat niet iets als een 100% winrate. Hou ook rekening mee als er geen setup is. Geen trade is ook een trade, want je bespaart het door niet te gaan handelen. Ook iedereen verliest, maar je bepaalt zelf ook hoeveel je verliest. Hier zie je een voorbeeld van vier verschillende handelaren die allemaal met een account van 1000 euro traden en nu verliezen ze 4 trades op een rij, wat ook wel een losing streak wordt genoemd. Als je het bij elkaar optelt, zie je dat bij handelaar 1 nou, de verliezen nogal te overzien zijn. Bij handelaar 2 ook nog wel. Bij handelaar 4 zie je toch echt wel dat hij al na 4 verliesgevende trades bijna 1/5 van zijn hele account kwijt is geraakt. Daarbij moet je jezelf afvragen, welke handelaar ben jij het liefst? Ben je degene die na 4 verliesgevende accounts al 1/5 van zijn hele vermogen kwijt is? Of ben je iemand die iets meer veiliger gaat zitten, die weet dat verliezen erbij hoort, die maar ongeveer 1/20ste van zijn account kwijt is geraakt? Welke emoties komen er bij het traden? Je kan last hebben van angst, of hoop, of hebzucht. Of trots. Als je last hebt van angst, dan moet je beseffen van dat verliezen erbij hoort. Maar beschrijf het gewoon in een logboek en kijk ook of die angst reëel is. Angst kan ook komen dat je misschien met een groot bedrag in positie bent waar je je niet prettig bij voelt. Dus daarmee werkt het ook helemaal goed riskmanagement toe te passen. De hoop dat de prijs goed jouw kant op beweegt, had je kunnen voorkomen door van tevoren een stoploss te plaatsen. Dan weet je dus van hey, ik heb eigenlijk die hoop emotie niet nodig, want ik weet gewoon als het daar op dat punt is, ben ik eruit.
Hebzucht, dat je eigenlijk denkt van nou, de prijs kan nog hoger en nog hoger en nog hoger. Uiteindelijk zakt die terug. Als je eigenlijk gewoon net een beetje te hebzuchtig, je had te snel geld verdienen, dan had je kunnen voorkomen door van tevoren een take profit te zetten. En je trots dat je denkt van nu ken ik alles wel, nu weet ik alles. Maar het beste is natuurlijk om gewoon te blijven ontwikkelen, lezen, traden en alles te evalueren. Dus dat kan je ook weer bijhouden in een logboek. In een logboek beschrijf je het volgende. De tijdsframe waarop je een entry hebt genomen. Dus heb je dat gedaan op basis van de 4-uur candle of de 1-hour candle of misschien wel de 15 minuten. Daarbij schrijf je ook op welke confirmaties er waren voor de trade. Dus de beslissing eigenlijk waarom je in die trade bent gegaan. Je schrijft de openingsdatum op en je schrijft de sluitdatum op van de trade. Daarmee kun je dus ook meten hoe lang je gemiddeld in een trade zit. Daarbij schrijf je uiteindelijk op of het een winnende of een verliezende trade was. Of je ook long of short bent gegaan. Dan kun je dus op lange termijn peilen of je misschien een handelsvoorkeur hebt. Ook het type sluiting, dus zeg maar of het een take profit was of een stop loss. Een risk-reward ratio van de trade schrijf je op die van tevoren al bepaald was. En wat je gaat doen is dat je nadat de trade is afgesloten, ga je volgen wat de prijs heeft gedaan. Zodat je kan kijken van of je misschien toch nog langer in een trade had moeten blijven. Of dat je misschien net uit je stop los bent getikt en dat de prijs daarna alsnog jouw kant op bewoog. Aan het einde van de maand maak je een evaluatie. Dat doe je elke maand opnieuw. En dan weet je precies wat je moet verbeteren of wat er goed gaat. Mijn eigen trainingsregels zijn als volgt. Bij een 2 strikes out, dat houdt in als ik dus op een dag meer dan 2 trades heb verloren, dan stop ik die dag met handelen. Dit beschermt eigenlijk dat je gaat overtreden of ook wel revenge traden. Dat je denkt van, ik heb een verliesgevende trade gemaakt. Nu ga ik zoeken of ik nog ergens het bedrag kan goedmaken. Dat is eigenlijk wat je wil voorkomen. De markt is er morgen weer, dus dan morgen is er weer een nieuwe kans. Ook handel ik met de trend mee op een hogere tijdsframe. Dus stel Bitcoin is op de lange termijn in een uptrendende markt. Dus dan kijk ik naar de monthly of de weekly. En als die laat zien dat die in een omhooggaande beweging is, dan mag ik alleen eigenlijk trades plaatsen die met de trend meegaan. Ik hanteer zelf een risk management reward van 1%. Dus als ik een verliesgevende trade heb gemaakt, dan verlies ik max 1% van mijn account. Ik zet alerts op de punten waarin ik long of short wil gaan. Dat doe ik via TradingView. En als er een alert afgaat waarin ik weet van nu moet ik een entry gaan nemen, dan kijk ik nog even na of ik het allemaal goed heb gezien. Of als er genoeg confirmatie bij is. En dan neem ik de entry. En daarbij mag ik nooit het plan wijzigen. Of mijn stoploss wordt geraakt of mijn take profit wordt geraakt. Dat helpt ook niet om de hele dag dat te gaan monitoren. Ik kan de prijs niet mijn kant op bewegen. Ook niet als ik heel veel ernaar ga kijken. Het enige wat ik kan doen is zoeken naar andere setups voor die dag. Maar ik ga niet in mijn lopende trades lopen aanpassen. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat je nu iets meer begrijpt over risicomanagement. Je kan ons ook volgen op Twitter en op Instagram. En tot de volgende keer.